Na de tropische temperaturen van de afgelopen dagen gaven de weersdiensten een weeralarm af. Maandagmorgen was het zover. En noodweer maakte tijdelijk een einde aan de broeierige warmte. Op diverse plaatsen ontstond een grote ravage. Door de stevige rukwinden moesten vooral de bomen het ontgelden en zorgden afgebroken takken voor de nodige overlast. Ook het dak van de brandweerkazerne in Schinveld raakte flink beschadigd. De familie Dame uit Brunsum had meer geluk. Een flink stuk boom miste op een haar na de caravan die naast het huis geparkeerd stond. We hebben echt heel veel geluk gehad. We zagen de takken gewoon naar beneden komen, vielen naast de caravan. En we zagen het zo over het kerkhof naar ons toe komen. De boom in onze tuin is helemaal om. Die is gewoon omgeknakt. Hoe gaat zoiets? Een hoop gekraak, een hoop lawaai? Een hele hoop gekraak. We hoorden ook een hele hoop gekraak aankomen. En dan opeens zat het in onze tuin en naast de caravan. En toen zagen we ook deze boom omgaan. En het is ook een heel... Je hoort het, hoe het gekraakt is al met een klein stukje. Nee, het was echt heel akelig om waar te nemen. Hulpdiensten en hoveniersbedrijven hadden hun handen vol om de troep weer op te ruimen. Ja, we hebben net stormschade gehad. Dus we hebben een oproep gekregen van de gemeente Brunsum. Dus dat we bepaalde plaatsen binnen de gemeente Brunsum, dus bomen zijn omgewaaid met schade. Dus die zijn we daar op het ruimen. En veiligheid voor het verkeer. Hoe lang denk je dat je nodig hebt voor het opruimen hier? Ja, dat ligt helemaal aan. We hebben net een oproep gekregen dat dus ergens in de buurt bij het politiebureau in Brunsum ook nog bomen zijn omgewaaid. Dus dat is even afwachten. En daarvoor is een boom helemaal getopt. Ja, en de rest van de Beverlaan daarachter, daar is ook een boom flink omgegaan. Wat een spektakel, hè? Het was een heel groot spektakel. Maar ze hadden ervoor gewaarschuwd. Dus we waren er een beetje op ingesteld. Want het is stormschade, hè? Ja. Dat is echt een oude pas. En om in deze roerige voetbaltermen Johan Cruijff maar eens te citeren, natuurlijk heb elk nadeel ook zijn voordeel. Zo jongens, pik binnen, het is winter hè, dus volgend jaar